Dames en heren, goeiedag. We zijn hier bij de fanfare en we gaan nog meenemen op een reis, een vastelovense reis zeg maar, met de fanfare. Wie gaat de fanfare de vasteloven beleven? Wat hebben we allemaal meegemaakt? En daar kunnen we het eigenlijk op neer. Dus je hoort lekker muziek, we brengen ook de muziek van de fanfare in de hoeskamer. Daar kunt genoeg van genieten. En we beginnen met een heel mooi nummer, maar ik moet even kijken wat dat is. Moet je even kijken, dames? Dat is een leuke. Dit kind je allemaal, dit kind je meezingen, want er begint de vasteloven mee en er begint de fanfare nu ook mee. Maestro, music. Een van de belangrijkste mensen die bij de fanfare altijd veel oploopt, dat is, wij noemen dat de vooropstek. En op zijn normaal velnus heet dat tambourmeter. En daar hebben we jou een, dat is Joep. Joep, kom eens er even bij. Kom maar aan. Joep, dames en heren. Goeiedag. Algemeen klaar. Joep, als ik voorop let, die moeten allemaal luisteren naar dit, hè? Ja, hopelijk wel. Doe het niet. Nee, daarom heb ik de stok meegebracht. Ja, dat vroeg, iedereen vroeg me dat. Waarom is dit sterk? Nou, wij als tambourmeter hebben een geheimpje. Als die mensen mee luisteren, Ja. dan kunnen we deze roepen. Dat is genoeg. Ja, dat is tegen genoeg voor. Die was er al op de hersens. Ja, Mensen aanwezig. misschien. Oké, dus zit er voorop zijn. Maar ik ben eigenlijk de baas. Ik zie eens gewoon links, zo rechts. Ja. Op bij VND, de roltrap en alles. Ja, ja, ja. Of door de Chinees. Of door de Chinezen. Dat is flink. Maar Joep is dus de baas op de stroot en die ziet wat er gebeurt. En Joep heeft een prachtig, ja nu niet, vandaag niet voor de opnames, maar normaal heeft hij een prachtig uniform met zijn scherm en de stek. En dat kunnen dan al de kleierkas.
belangrijk onderdeel in het fanfareleven, dames en heren, is altijd geweest de hoerigheid. Zo noemen ze dat bij Jokers, de hoerigheid, niet de prins, maar de hoerigheid. En in de geschiedenis van de fanfare zijn er 8 geweest, tot nu. Waarschijnlijk zit er hier nog een tussen, maar dat weten we natuurlijk niet. En Jan Smeets in 1966, Joop Berendsen, dat moet ik even spieken in 1974, John Bartels, 78 was dat, D. Smets in 88, Renier Linders in 96, Wiel Hermans in 2001, Fred Honig in het jubileumjaar in 2004 en de laatste die we gehad hebben was Marcel Hooghuis in 2010. Dus de volgende, ik weet niet of je tussen zit, ik vermoed van wel, daarachter, dat steekt net op, maar dat filmen we lekker niet, want dan verhoor je wel eens. En het zien dat sterren en het firmament van de fanfare. En daarvoor spelen we speciaal voor de oude en toekomstige prinsen als de sterren. René. Hallo hè. Dames en heren, wat nu komt is eigenlijk heel belangrijk voor de fanfare. Dat is namelijk de boer Roelof. Ik hoor je het nummer al, maar dat wordt gedaan al. De fanfare heeft al 4 keer in de geschiedenis de boer Roelof georganiseerd. Dat was in 1927, in 1928 en in 1929. En het jubileumjaar bestond 140 jaar in 1994. Laat ons nu toevallig een van de hoofdrolspelers, eigenlijk 2, want ik was broeder. Maar we hebben de hoofdrolspeler van de boer Roelof. Doe het. Kom ze even naar voren. Wil ze wat drinken trouwens? Ja, doe maar een pilsje. Oh, lekker. Chef, hebben we nog 8 keer, ze staan ook goed. Ja, maar. En joh. Ja, je moet een beer pakken, dat is gewoon rijden. Toen hem vertellen, het 94 was wel bijzonder een boer Roelof. Ja, dat was inderdaad, we hadden dus heel fijn voorbereid, we hadden een heel fijn programma in ingezet. En toen komt de maas een beetje water in de derde gooien. En we hadden geen boer Roelof, we hadden verschillende optredens, wordt afgelast. Maar de boer moest wel, die wordt gewoon een week of 2 weken later gehaald. Dat was later, ja. En het unieke daarvan was, we hadden een hoerigheid op de boer Moesman. Want die was al uitgeroepen voor de boer Moesman. Dat klopt, ja. De baaspot stond in de 10 onder water en er was nog één soort dat ik vrede, dat was dus de week in de boer Moesman. Nu zeg ik net, we hebben al 4 keer de boer Roelof georganiseerd. Maar onlangs is in het Jokersmuseum hebben we iets ontdekt. En dat is dit. En dat wil je nog nooit te zien. Dat is een primeur. Ik weet niet of de camera in de inzoomen doen we dadelijk misschien even. Maar dit is een advertentie van Sociëteit Fanfare. En dat staat op wat ze zondag gaan doen, wat ze morgen gaan doen. En dinsdag staat hij, om 11 uur, organiseren we een boer Roelof. Dat is verder niks bijzonders, maar de datum
Dan moet het Venlo's Weekblad, de voorloper van Tante Bert, onze krant. En die advertentie is van 18 februari 1882. En daarmee is het de alsbekende boerenbroedel, niet alleen in Venlo, maar ook eens van de fanfare. Met de ere van dit spelen we natuurlijk een prachtige maarslieder in. En die moet je dus meezingen, maar keihard. drumband heeft ontiegelijk mooi nummer ingestudeerd. En dat is een muur. Dit is Jasper. Dat is Nino. Dat is Beer. Ook Juriaan. en Sjaak. Sjaak heeft door een leden en begon een nummer spelen dat heet Samba Samba. Dames en heren, we zien ons op het eind en ik heb zoiets van, ik kan hier nog een paar wat doorgaan, maar zullen we nog een einde maken dan? Ja! Kijk hem al. Dat zeg je daar. Ik vind eigenlijk, we komen er eigenlijk los niet, maar ik vind eigenlijk dat we een Dierik zijn. Dat is die einde weer met Dierik. Deze keer meugt het, maar we maken dan even een Dierik zijn.
Straks is het weer als woensdag.